Oh nee, ik heb een hapje genomen. Nee. Ja, van die bovenste. Hou je bek. Niet. Ik wel, kijk. Oh, Kai. Oh, shit. Noob. Mensen van Altijd Compilaties, welkom bij een nieuwe Kingdom 2 video. Vandaag staan we een keer op een andere plek. En nou, dat is meestal in elke Kingdom video dat we op een andere plek staan. Maar deze keer staan we voor mijn stad. En deze stad heb ik nog nooit laten zien, want ik wilde het eigenlijk een beetje cool houden. Dus dit is de poort van de stad. Dit is ook de muur, maar ik ga dat zo... Wow, oh, wie staat daar? Het is een katje. Wie is het? Wie zou het zijn? Oh, hij kom naar me toe. Katje. Psh, psh. Ja. Het is een Kaya Girl kat. Yeah, yeah, yeah. Dit is dus Kaya Girl en hij doet vandaag mee met mij, want waarom doe jij mee? Hij weet het ook. Nee, jij doet mee, want deze stad is ook natuurlijk een heel klein beetje van jou. Ik claim de rechterkant. Nee, deze stad maak ik samen met Kai, andere hertog van Trivia. En dat is eigenlijk waar we een beetje samen mee op de bouwsurf hebben gekut om dit hele gedoetje in elkaar te krijgen. Dit is de voorkant van de stad natuurlijk, want daar we willen naar binnen lopen. En dit is gemaakt door Kuhn op Kingdom. En dat vind ik heel goed van hem, want hij... kan dat gewoon even fixen. Vind je ook niet? Ja, hij is een one-man army. Hij doet alles bij zichzelf. Maar laten we naar binnen gaan. Want daar is natuurlijk al het coolheid. Hier heb je dan eerst zo'n stuk. Dat je zeg maar binnenkomt. En als ze binnenkomen heb je hier nog zo'n heks. Van, ah ja, we kunnen nog steeds op je schieten. Dat is eigenlijk waar het voor dit stuk is. Daar moet nog een pad naartoe. Want daar komen huizen. Daar moet nog een pad naartoe. Want daar komen ook huizen. En wat hebben we hier, Kai? Wat is dit voor straat? Dit is de winkelstraat. En hoe heet die ook wel? Dit is de SX Hoofdstraat. De SX, oh ja, het lag echt op het puntje van mijn tong, man. Jefinie zei vorige keer, ja, dat klinkt een beetje zeg maar als de Rode Straat in Amsterdam. Snap je? No. Maar dit is de hoofdstraat van onze stad. En deze huizen, nou de linkerkant dan, is al helemaal ingericht. En dat is best wel vet. Voordat we daar naar binnen gaan, wil ik eigenlijk eerst eventjes hier overheen en een beetje lopen en kijken voordat we daar naar binnen gaan. Want dat is natuurlijk het allercoolste, ja, toch? Ja, nou, dat achter dit gebouw is ook... Ja, dat is ook vet. Maar dat is nog niet af, jammer genoeg. Daar gaan we nog niet naar binnen. We kunnen er wel even langs lopen, maar het is nog niet af. En dat is inderdaad ook wel heel erg vet. Maar eerst gaan we hier naar links. Toen we dit aan het bouwen waren, dacht ik, ja, ik wil heel veel over- en onderdoorstraatjes hebben. Omdat het zo'n heel knus gevoel geeft en zo. Daarom, hier kan je onder. Ja, maar hier kan je inderdaad onderdoor lopen. En dan heb je weer een ander stuk, zeg maar, van het pad. Maar, oh, ik zat in fly. Oh, nee. En dat is Koen trouwens. Hij gaat vast weer verder met cool bouwen en zo. Nou, hier dus een paar winkeldingetjes. Maar, dat is trouwens ook wel vet. Vind je ook niet? Want je loopt hier, loop je op de tweede verdieping. En als je daar aan de achterkant loopt, dan heb je 3 verdiepingen. Ja. Wow. Dit is magie, man. We gaan sneak preview vandaag bij het metrostation van, hoe heet onze stad? Avalon. Ja. Avalon. Dus we gaan er nu een sneak preview geven van het metrostation. Kai en ik hebben dit op de bouwserver gemaakt en nu is Koen het gewoon aan het nabouwen. Dus het is echt heel erg anders dan... Het valt best wel op, zeg maar. Ja. Met dit coole schuine dak. Laat nog niet binnen zien, want het is nog niet af. Eigenlijk is het nog hem. Het is wel zo'n groot deel af, hoor. Ja, de achterkant. Moet je daar even kijken. Nou, de achterkant is echt vet met die ramen. Ik vind het echt cool. Ik vind dat we dit echt cool hebben gebouwd, Kai. Ja. High five. Kijk hoe cool dan, jongen. Cool, high five. Kai. Oh, kijk. Daar is hij. Kom, wacht. Jongens, dit is de power. Kijk, daar staat hij hoor. Zie je hem? Hij staat even gay. Dus dit zijn de winkels van onze stad. Ja, het is een stad. De spelers hebben dorpjes en wij hebben steden. Dit is de eerste winkel. Ik heb een aanbieding. Zoals je ziet, heb je hier 3 mooie glitterpakjes. Waarvan je 2 kan kopen voor de prijs van 1. Oh, wat mooi meneer. En waar zijn wij vandaag? Wij zijn in Avalon op de SX Winkelstraat. Hoofdstraat. En we gaan nu naar binnen bij de... Kledingwinkel. Ja, het moet nog een naam krijgen. Jongens, de kledingwinkel moet nog een naam krijgen. Weet jij een coole naam? Laat hem achter in de reacties. En misschien staat hij volgende keer wel op het bordje van de kledingwinkel. Het moet worden kledingwinkel. En dan komt de naam, ja? En nu gaan we naar binnen. Hier komen we binnen. Hallo meneer. Hallo. Waarmee kan ik u helpen? Nou, ik doe gewoon een rondleiding. Achter hier, achter de baan. Nee, gewoon overal. Oh.
Nou, zoals je ziet, hier wordt alles opgeslagen, alle kleding. En dit is kleding van de week. Kleding van de week. Groen en roze. Is dit zeg maar voor de gay pride? Dit is ook best wel vet, man. Oei, kasten. Daarachter zit de kist. Hierachter, we willen elke winkel, willen we zeg maar praktisch maken. Dat die ook echt in gebruik genomen kan worden en dat mensen ermee bezig kunnen. Dus achter de schermen zeg maar van de winkel, hebben wij hier beneden ook wat neergezet. Opslag. En dan heb je een grote opslag, inderdaad. En hier komen koeien, waardoor zeg maar deze fans die hier dit huis gaat kopen, koeien kan slachten en kleding kan maken. Ja. Dus dat is op zich wel heel erg nice in dit gebeuren. Want je kan alles gewoon gebruiken. En hier naar boven dan is zeg maar nog zijn huis. En dit heeft hij dan nog als zolder. En hij zou dan nog eigenlijk een verdieping hierboven kunnen doen. Zeg maar als zolder. Je hebt dus heel veel ruimte als je zo'n huis koopt. En het is het ook echt wel waard. Want je kan er ook echt de hele tijd kan je er wat mee doen. En aan verdienen. Ja, en je kan er mee verdienen. Ik zou dan wel een keer een pakje komen kopen. Deze winkel hiernaast zijn wij allebei echt super trots op. Omdat ja. Hij is echt super dope geworden. Oh. Echt, als je hier al naar de vitrine loopt, staat er... Ja, Kai heeft de prijzen wel echt extreem duur gemaakt. Kijk dan, jongen. Aardbeientaart, 5 dia. Slagroomtaart, 8 dia. Ik zei doe het met gold, maar hij wilde graag... Ja, maar we moeten wel rijker uitzien, weet je wel. Ja, inderdaad. Okay, hier komen alleen rijke mensen. Dit is de taartenwinkel. Die heeft ook nog geen naam, maar dat doe ik nog niet. Dus voor de volgende aflevering, dan mag je de taartenwinkel een naam geven. In ieder geval, we gaan naar binnen bij de taartenwinkel. Zoals je ziet is aan de linkerkant taartrecipe. En hier rechts is een soort van... Dit is dus de taartenwinkel, zoals je ziet. Want je hebt ook een taarttapijt. Taarttapijt. Oh nee, ik heb een hapje genomen. Nee. Ja, van die bovenste. Hou je bek. Niet. Jawel, kijk. Oh, Kai. Oh, noob. Oh, daar is de power. Kijk hem. Oh, nee, shit. Nu staan we voor de ramen. Nu staan we voor. Dit moeten we ook hebben. Aan de overkant doen we eentje dat je voor de gaat. Hier heb je dan zeg maar dat de taarten een beetje gestoord staan. En hier is de opslagplaats voor de taarten. Waar je de taarten dan kan pakken en kan kopen. Hier is nogmaals de prijs die heel erg duur is gemaakt door Kai. Limburgse Fly 2 dia blocks. Kijk die. Dude, maar zoals we zeiden, elke winkel heeft dus zeg maar zijn eigen specialiteit. En de taartenwinkel is wel heel vet, want hier beneden, jongen, je wil niet weten wat je hier beneden hebt. Die furnace die we hadden gemaakt, zeg hier beneden heb je ten eerste de bakplaats. Voor de taarten. Hier rechts dan de echte bakplaats die in gebruik kan worden gemaakt door Minecraft. En hier heb je dan zeg maar een hele grote oven. En dan heb je hier ook nog een opslagplaats voor taarten. Ook wel vet. Ik weet niet wat jij ervan vindt, maar ja, ik vind dit het cool. Is ziek. En hier rechts heb je hooi, want je hebt natuurlijk dat nodig voor je taart. Dan nog een opslagplaats hier zo. Dus je hebt wel veel opslagplek. Bijvoorbeeld dan kan je hier zo je ingrediënten allemaal inderdaad doen. Je kan nog een keer naar beneden, want voor de taarten heb je natuurlijk kippen nodig. Sugar, wheat en meel. Nou, één koe komt daar, want anders, anders gaan ze hier zo een beetje koeien stekken. En dat zijn eigenlijk zo'n beetje de winkels, zoals we dat nu hebben. Ik wil jou bedanken voor het kijken. Vond je dit nou leuk? Laat alsjeblieft even een like achter. En steun Kai ook door een duimpje omhoog achter te laten. Ja, hoe kan je mij ermee steunen? Gewoon steunen. Ja, nu een like om Kai te steunen in zijn moeilijke tijden. Dank voor het kijken. Yo, later.